Bij BSB is Eltsenien weer gewoon aan het werk. Directeur Jan Pesi had het werk weer oppakt. Hij ziet de bekämping in Frankrijk, doet de raamplakvoen. Nou, in eerste instantie denk je van nee, hè. Hoe kan dit? Hoe is dit mogelijk? Dan onmiddellijk daarna gaan je gedachten uit naar wat is daar allemaal aan de hand? Wat ligt daar allemaal onder het puin? En hoe zijn de 2 kraanmachinisten die met hun kraan omgevallen zijn, hoe zijn die eraan toe? Dat zijn dan je eerste gedachten. Zo'n ravage op het plak van het ongeluk is het een wonder dat er geen slachtoffers vallen binnen. En dat is heel wichtig. Als er wel gewonden of doden waren gevallen, dan was dit een heel traumatisch ongeval geworden. Nu, en dat is misschien wel makkelijk gezegd, maar er is eigenlijk alleen maar materiële schade. En dat is ook niet mis hoor, maar geen traumatisch gebeuren. De bewoners die zullen er wel heel veel last nog van hebben. Daar blijft het ook veel langer voorbij. Maar verder zeg ik, materiële schade is altijd op te lossen. De onderzoeksrier van de veiligers, het Openbaar Ministerie en de arbeidsinspectie doen op dit stuit onderzoek naar de tatdracht en de schuldvraag van de ramp. Pesi wil er daarom net al te vol over sissen. Maar nevens hem leidt het verantwoordelijkens van de hijsklus voor eerst bij het bedrijf Pijneman uit Hoogvliet. Die is de enige die wat te zeggen heeft op de bouwplaats. Verder heeft niemand wat te zeggen. Er wordt alleen naar hem geluisterd. Want hij is de specialist, hij overziet alles en hij is dus gewoon de baas op dat moment. Zoals overal in de bouw is de concurrentie in de Bregenbouw maatjend en wordt er op het scherpst van de snede op klussen inskreun. De vraag is of dat bij zulke gevaarlijke projecten wel verantwoordelijk is. Ik vind van wel, want het is altijd je eigen verantwoordelijkheid of je wel of niet op of onder kostprijs wilt gaan inschrijven. En als je onder kostprijs inschrijft, dan moet je er niet over zeuren, want het is je eigen bewuste keus geweest. En dat mag ook niet leiden tot het verlagen van je veiligheidsrisico of het verlagen van je kwaliteit. Nee, je hebt je ergens aan gecommitteerd en dat moet je gewoon doen. Als je A zegt, moet je ook B zeggen. De afwikkeling van de hele zaak zal nog maanden in beslag nemen. Maar Pesi had toch alle vertrouwen in de toekomst van zijn bedrijf. Natuurlijk zullen we wat reputatieschade oplopen omdat je erbij betrokken bent. Maar we zullen het altijd kunnen uitleggen. En de meeste bedrijven en instellingen waar wij mee zaken doen, die kennen ons en die weten hoe wij omgaan met veiligheid en met kwaliteit van het werk.